Met 2 doden. Dat ongeluk vond plaats op 20 augustus 2022. En gisteren heeft de rechter, de dader, dus de chauffeur die verantwoordelijk is voor de dood van 2 mannen die op de weg aan het werk waren, uitgesproken. Hij krijgt 200 uur taakstraf omdat hij de toegestane snelheid ruimschoots overschreed en als gevolg daarvan 2 personen heeft aangereden. Er was ook 200 uur taakstraf, dat is dus gratis gemeenschapsdienst geëist. Als de man hier niet aan voldoet, dan moet hij 100 dagen in de gevangenis. Ook is zijn rijbewijs voor 18 maanden ingetrokken. Zoals bekend zijn de straffen voor dodelijke verkeersongelukken niet hoog, omdat er vaak niet intentie kan worden bewezen. De man zegt dat hij erg veel last heeft van het ongeluk, dat hij nog steeds erg moeilijk slaapt en dat hij bang is dat de zaak hem zijn hele leven zou achtervolgen. Zowel de man als het Openbaar Ministerie hebben 2 weken de tijd om tegen het vonnis in beroep